Gespannen gezichten voor het optreden van de woordzang jong. Alle deelnemers spelen het stuk Variety of Skills. De jury zit in deze tent in de zeel en sjocht net waterspillet om zijn objectief een oordeel te aan. Als ze de kleer van binnen jouwen ze green jacht. Ik bij de uitslag nog de spanning, maar dan ook de teleurstelling. Ik ken het meer zeggen dan jammer. Ja, wij zijn vierde geworden. Wij hadden het maximaal uit de band halen. En blijkbaar weer 3 oren bent weer beter. Er zijn 3 man die het zeggen maaien. En daar is de beurt aan. En die 3 die boven is binnen, dat zijn fantastische bands. Dus het zal ongetwijfeld krachtig wezen. De jury vond brassband Schoonhoven het beste. Soli Braas uit Ljouwert waard in een laatste. In de tweede divisie winnen wel Frieske prijswinners. Excelsior uit Ververt waard eerste, de Lofklank uit Oerterp tweede en Eufonia uit Wolvengeer derde.